Het gaat niet om afvallen. Het gaat om je zelfbeeld te vinden. De liefde voor jezelf. Daar gaat het echt voor mij om. Ik had een ideaalbeeld van mezelf die ik niet bleek te kunnen vervullen. Nou, dat is wel eventjes moeite om dat te accepteren. Dat je denkt, oké, ik heb een beeld van mezelf dat ik niet kan vervullen. Heb ik dan gefaald? Faal ik dan? Een ontmoeting kan je inspireren en je blik verbreden. In deze serie, waarin bijzondere ontmoetingen centraal staan, gaan we op zoek naar antwoorden op levensvragen die ons allemaal bezighouden. Welkom bij De Ontmoeting. Hoe blijf je trouw aan jezelf in een wereld vol oordelen en verwachtingen? In deze aflevering volgen we Olga en Florian. Samen zoeken ze naar wat het betekent om echt jezelf te zijn. Vrijer, sterker en dichter bij wie je werkelijk bent. Hey, Hi! Olga. Hey, wat leuk! Hoi. Leuk je te ontmoeten. Nou, zeker! Bijzonder ook om te ontmoeten. Ja! We gaan een kijkje nemen in elkaars reis. Wat is het? Ja, in elkaars wereld. In elkaars wereld, inderdaad. Ik ben heel benieuwd. Je hebt je sporttas bij je. Ja! Nou, dat belooft het, hè? Ja, ik hoop niet al te veel, maar... Nou, ik ben nieuwsgierig naar jou, dus Komt goed. zullen we gaan? Ja. Let's go! Als ik nu in de spiegel kijk, dan zie ik een fitte vrouw. Ik zit veel beter in mijn vel dan een paar jaar geleden. Aan de buitenkant zag ik niet de vrouw die ik me van binnen voelde. Het lukte me niet om dat beeld wat ik over mezelf had, hoe ik aan de binnenkant was, om dat ook aan de buitenkant eruit te laten zien. Totdat er een punt kwam dat ik niet meer om mijn zelfbeeld heen kon. Ik heb heel lang ontkend voor hoe ik er daadwerkelijk uitzag. Wat je in de spiegel ziet met hoe je jezelf naar jezelf kijkt en van jezelf houdt, dat waren voor mij echt twee verschillende dingen. Dan is je zelfbeeld anders dan de realiteit. Ik zag gewoon, er stond een dikke vrouw. Die wel van zichzelf hield, maar wist dat het beter kon. Maar hoe? Ik ben absoluut gelukkig met mezelf. Gelukkig. Dat heb ik al mijn hele leven. Maar ik was wel onbezorgder over mezelf vroeger dan dat ik in de afgelopen jaren ben geweest. Omdat ik had natuurlijk onzekerheden in de puberteit. Maar daarna, ik had het gevoel van, ik ben muzikaal, ik ben sociaal, ik ben slim. Er is heel veel wat ik kan. Dus ik had een heel erg basisvertrouwen. En dat werd ook wel best wel vaak verstevigd door mijn omgeving en wat me overkwam. Dus ik was behoorlijk gelukkig met mezelf. Maar het was dat kantelpunt. Het was dat ene ding dat ik zo graag wilde. Namelijk dat meisje. Dat niet lukte. Waardoor ik echt wel aan het twijfelen ben gebracht over... Oké, maar ben ik dan inderdaad die persoon die ik denk te zijn? Of ben ik iemand anders? Moet ik iemand anders zijn? Moet ik veranderen zodat ik gelukkiger word? Zodat ik wel meer de persoon ben die volgens dat meisje in haar ogen een betere persoon zou zijn geweest? Ik had dus een bepaald beeld van mijzelf, omdat ik dacht dat ik ook voor haar degene kon zijn die zij nodig had, die zij wilde in haar leven. En dat probeerde ik heel hard mijn best voor te doen, maar dat bleek ik niet te kunnen. Mijn zelfbeeld van wie ik dacht te zijn, klopte dus niet met wie ik eigenlijk was. Maar dat vond ik heel moeilijk te accepteren. Goed hoor, Olga. Let op je balans. Kom op, Olga. Laatste stukje. Ja, 1 stap. En weer terug. Maken we hem af. Dat is het. Heel goed, Olga. Laatste stukje. Perfect. Dat is hem. Ging goed. Hartstikke goed hoor. Heerlijk. Netjes. Je bent nu echt letterlijk bezig met gewichten, hè, om
spierkracht of zo te hebben, om je sterk te voelen. Maar is dat ook omdat je dan een sterk persoon voelt? Sporten helpt ook bij mijn mentale gezondheid. Maar had je dan vroeger ook het gevoel van, ik ben slap? Echt, ik ben een slap persoon? Ja, ik ben slap, ik ben zwak. Ja, zwakker, ja. Ging dat verder dan fysiek, voor je gevoel? Ja, dat ging verder dan fysiek. Dat hing met elkaar samen. Als je je weer een pak koekjes leeg had gegeten, schuldig voelen. En zwak voelen als ik heb het weer niet kunnen weerstaan. En ook dat gaat je nu beter af? Ja, dat gaat me beter af. Maar ook het sporten helpt me om milder te zijn voor mezelf. Grappig, want eigenlijk, je mag milder voor jezelf zijn, maar je hebt, denk ik, hogere doelen die je nu aan jezelf stelt voor wat jij vindt, hoe je eruit mag zien en hoe je mag voelen in je lichaam, denk ik, dan dat je vroeger had. Nou, wat het sporten en het bewegen me heeft gebracht, dat wil ik houden. We gaan beginnen met de sled push. Heel goed, stapje voor stapje. Snel als je kan. We zitten op huwelijksreis op Curaçao aan tafel in een restaurant. En daar, waarom, of nou die specifieke foto weet ik niet, maar daar gingen de oogkleppen af. Deze foto, deze is niet slecht belicht, die is niet vanuit een rare hoek genomen. Ik ben zo dik. Dat viel samen met een periode met mijn man dat we graag een kinderwens hadden. En bleek dat door mijn overgewicht ik onvruchtbaar was. En de gynaecoloog zei, als je kinderen wil, zul je moeten gaan afvallen. Heel netjes. Oké, gaan we de volgende doen. Je sport natuurlijk best wel veel. Nou, sommige mensen zeggen zelfs altijd. Maar heb je dat nodig, dat constant bezig zijn met sporten, met eten, om je zelfbeeld te houden? Ik weet hoe ik me voel als ik me even niet onder controle heb, als ik het niet de grip erop heb. Dus ik denk dat het wel degelijk invloed heeft op mijn zelfbeeld. Ja. Dungeons & Dragons is heel kort gezegd, is het eigenlijk een verhaal dat je zelf maakt. Juist verschillende karakters die verschillende eigenschappen van mezelf uitvergroten, heeft me wel een soort van laten oefenen met, hoe valt het als ik zus of zo doe? Tenminste, als mijn karakter zus of zo doet. En hoe neem ik daar iets van mee dan in mijn echte leven? Ga ik dan iets meer richting mijn karakter waar ik op dit moment mee speel, zeg maar. Ga ik iets meer die kant op ook in het echte leven of juist niet? Je mag even die karakters kiezen als je wil. Dan ga ik voor deze. Ja? Okay. Oh ja. Ik ben deze. Ja, ik ben Murph. Het is een beetje een testomgeving van de echte wereld. Een beetje alsof je van bovenaf kijkt op een groepje mensen. Dan heb je gezegd, ik ben dat mensje. En hoe in deze testomgeving, zeg maar, hoe gaan mensen met elkaar om? Het is jullie gelukt. Jullie staan eigenlijk precies op de plek die je al die tijd hebt willen bereiken. En wat je ziet, dat doet je maag wel echt omkeren. Nou, in die tijd, omdat ik dus mijn idee van hoe ik me over mezelf voelde, of niet eens mijn idee, hoe ik me over mezelf voelde, hing zo af van hoe zij naar me keek, dat het lastig was om te zeggen, wie ben ik dan? Want ik hoorde ook van best wel dichtbij je vrienden, die zeiden, maar is ze wel goed voor je? En ik dacht, ja, ze is hartstikke goed voor me, want ze maakt me zo gelukkig. Dat ze ook zo ongelukkig maakt, dat was dan een soort van bijkomstigheid of zo, die ik even negeerde. En toen ik ook dus van mijn vrienden en later achteraf van de psycholoog ook hoorde van, ja, je hebt totaal over je grens laten gaan. Dan voelde dat voor mij als van, ja, maar dat wist ik niet, omdat ik niet wist dat dat mijn grenzen waren. Want ik was zo zoekende eigenlijk, dat ik dacht dat ik de ene persoon was die ik niet kon waarmaken. Dus ik voelde dat ik de andere persoon bleek te zijn die ik niet wilde zijn. Dus mijn zelfbeeld klopte niet met wie ik was. Ja, ik wil graag aanvallen. Oké, dat is dus gewoon de deur in trappen, guns blazing. Ja. Ja. Oké. Precies. Nou, ze verwachten jullie niet, dus dan geef ik jullie wel de verrassing in deze aanval. Top. Welke inzichten hebben dit spel jou
persoonlijk gegeven? Ik denk dat het spelen van dit spel me heel veel vrijheid heeft gegeven in het uitzoeken welke aspecten van mezelf, van mijn eigen persoonlijkheid, ik interessant vind om uit te lichten. Dus niet zozeer dat ik nu denk, oké, dus deze karaktertrek, daar ga ik meer mee doen of zo. Maar wel dat ik denk, oké, ik ben een persoon. En als ik een deel daarvan in een karakter giet en een deel niet, wat gebeurt er dan? En in een ander karakter doe ik het juist weer precies andersom. En dat heeft mij wel inzicht gegeven in bij welke delen van mijn persoonlijkheid ik dat interessant vind om te doen. Nou, bijvoorbeeld over atletisch of krachtig zijn, denk ik, ja, dat maakt me niet zoveel uit of ik nou een karakter heb dat het niet is of wel is. Dat maakt voor mijn spelplezier niet zoveel uit. Maar als het meer gaat om bijvoorbeeld slim zijn of nuttig zijn, bijvoorbeeld door bijvoorbeeld charmant te zijn, mensen te kunnen overhalen, dan raakt me dat veel meer om daarmee te spelen. Dus blijkbaar zijn dat bepaalde dingen in mijn persoonlijkheid waar ik zelf veel waarde aan hecht. Dat ik daarin presteer of goed in ben. Ja, precies. Goed bezig, Olga. Je bent bijna klaar, Florian. Kom op. 3, 2, 1 en rusten. Heel goed. Heel even uitademen. Goed gewerkt hoor. Netjes. Leuk hè? Ja. Niks anders dan leuk. Ook ik ben gewoon buiten adem hoor. We hebben uiteindelijk denk ik 1,5, 2 jaar in de medische molen gezeten. En dus na een kilo of 25, 30 dat ik afgevallen was, bleek dat wij geen kinderen zouden gaan krijgen. En op een gegeven moment hadden we een grens afgesproken, mijn man en ik. En toen die grens bereikt was, was het ook goed. Was het afgerond. Ik wil niet zeggen dat je daarna geen verdriet van hebt of dat dat verwerkt is. Of, zeker niet. Maar we hebben er alles aan gedaan. We kunnen onszelf niets verwijten dat we iets hebben laten liggen. En ik denk dat dat ook voor mij in het sporten zit. En wist je dat van tevoren eigenlijk? Van, nou, mocht het niet lukken, dan kan ik toch wel de silver lining zien, de blauwe lucht? Ja, mijn man en ik afgesproken, wij zijn de basis. En kinderen komen erbij. En als de kinderen niet komen, gaan wij verder. Wauw. Houd vol, houd vol. Dit is het punt waar je doorheen moet. Goed, Olga. Heel goed. Ik was bij de diëtiste en daar hadden we afgesproken, als ik 20 kilo zou afvallen, dan mocht ik naar een ijssalon en dan mocht ik het grootste ijsje uitkiezen met alle toeters en bellen. Maar ik moest wel 20 kilo afgevallen zijn. Ik heb daar weken keihard voor gewerkt. Dat was het ultieme geluk, dat was je doel. Even doorheen zetten, zet er die pijn heen, kom op. Heel goed. Hard gewerkt. Het was gelukt. Ik was meer dan 20 kilo afgevallen. Dus Jeroen en ik samen naar de ijssalon. En ik heb daar een ijsje uitgezocht. Jeroen die staat nog even binnen. Die staat zijn ijsje uit te zoeken en ging betalen. En ik loop alvast naar buiten. En dan komt een meneer aangelopen. Die kijkt van mij naar mijn ijsje, van mijn ijsje naar mij. En zegt, ik weet hoe het komt hoor. En ik weet op dat moment heus wel dat ik toen nog niet onder de 100 kilo zat. Maar ik heb zitten huilen boven mij. Ik kan nog die emotie terughalen. Ik heb zitten huilen boven mijn ijsje. Want wie ben jij? Jij weet niet wat ik ervoor heb moeten doen om dat ijsje te verdienen in dit geval. En Jeroen die komt naar buiten en die ziet mij huilend boven mijn ijsje. En ik heb sindsdien mezelf voorgenomen dat ik geen oordeel meer heb over mensen die ergens op straat of op een station iets eten. Je weet niet wat erachter zit. Je weet niet iemands verhaal niet. Je weet niet waarom iemand doet, waarom die zo
doet of zich zo gedraagt. Dat brengt je toch een beetje van de wijs. Dus je mist en je slaat wel heel erg hard op die kookpot. Oh, oké. Zo'n galmende klank komt wel jullie richting uit. Ja, oké. En hoe doe je dat dan in het gewone dagelijks leven buiten het spel? Als je zegt van nou, ik heb dit zo vaak geprobeerd en het lukt me gewoon niet. Het accepteren van, oké, dit gaat niet, maar ik kan andere dingen, ben ik wel goed in. Of een volgende keer gaat het wel goed. Dat is nog steeds een vaardigheid waar ik aan moet werken of kan werken, denk ik. Ja. Je kan wel mild zijn voor jezelf. Ja, alleen merk ik dat ik dat sneller voor anderen ben. Ik heb wel eens dat ik te ver van mezelf wegga, omdat ik dus denk, nou, er wordt van mij iets verwacht. En ik moet aan die verwachting voldoen. Zonder stil te staan bij waarom denk ik dat ik aan die verwachting moet voldoen. Als jouw omgeving veel meer van je vraagt dan dat wat jij aanvoelt goed is voor jou, dan zit je misschien gewoon niet in een goede omgeving. Dan in plaats van dat jij moet aanpassen naar de dingen om je heen, moet je misschien de dingen om je heen aanpassen. En dat is een lastige. Omdat het soms kan voelen, bijvoorbeeld als je in een baan zit, dat je denkt, ja, maar als ik dit nu omgooi, dan ben ik de basis van mijn leven kwijt. Misschien letterlijk, ook voor je inkomen. En het is misschien een luxe ding, maar ik denk wel, ja, maar liever dan eventjes geen inkomen en wat dat betreft moeilijk hebben, dan op een spoor zitten waar je echt niet gelukkig van wordt. Waarvan je voelt, ik moet over mijn grenzen blijven gaan, keer op keer. Je houdt misschien een tijd vol, maar op een gegeven moment komt er een inhaalslag. En dan zegt je hele lichaam, je hoofd en je lichaam zeggen, dan dit kan niet meer. En dat is het gewoon niet waard. Uiteindelijk zul je het altijd alleen moeten doen. Maar je kan wel hulp vragen uit je omgeving. Ik vraag nog steeds af en toe aan Jeroen, schat, ik heb het even niet. Wil jij nee tegen me zeggen? Of wil je me even vasthouden? Zeg dat je van me houdt en dat alles goed komt. En dan pakt hij me beet, slaat hij zijn arm om me heen, zegt hij, ik hou van je en alles komt goed. En hoewel ik de woorden in zijn mond heb gelegd, als hij het zegt, dan geloof ik het. Dan komt het altijd goed. Je hoeft niet alleen aandacht te hebben voor dat wat je niet lukt, en dat waar je in faalt, dat wat je niet hebt. Dat weegt echt niet zwaarder dan die dingen die je wel bent en die je wel hebt. Dus geef ook aandacht aan die kanten van jezelf waarvan je stiekem vindt, oh, dat doe ik wel echt goed. Ook al krijg je dat niet uit je omgeving per se, elke dag of elke week of zelfs al een hele tijd niet terug, die bevestiging. Als jij vindt dat je bepaalde dingen goed doet, dan is dat zo. En dan mag je daar ook gewoon in geloven en op vertrouwen. Dan mag je tegen jezelf, als je in de spiegel kijkt, zeggen, dat kan jij gewoon. Nou, dat vond ik heel inspirerend om dat zo te doen vandaag. Een kijkje in elkaars leven. Ja, ik heb echt genoten. Ja, ik ook. En we zouden het vaker moeten doen. Ja. Een kijkje nemen in het leven van iemand anders. Ja. Want we kunnen zo snel oordelen, maar je weet niet wat erachter zit. Dus Nee, en daar leer je dan ook van, waar de ander dan doorheen gaat, mee bezig is. Ja, ja, zeker. Moeten we vaker doen. ja. Laten we het vaker doen. Laten we het vaker doen. Oké. Zeker. Ik dank je wel. Dankjewel. En tot ziens. Tot de Tot volgende snel. keer. Ja. Hey. Doei. Doei.